Welkom bij een nieuwe F1 2021 tips video. Mijn naam is Roberto en in deze video ga ik je leren hoe je sneller kan rijden zonder traction control in F1 2021. Laten we beginnen. Traction control is een assist dat voorkomt dat de achterwielen te veel doordraaien en zo de auto niet slipt wanneer je te veel gas geeft. Het is verboden in de echte Formule 1, maar het kan nuttig zijn om dit in F1 2021 als assist aan te hebben staan als je moeite hebt om de auto onder controle te houden. Wanneer de achterwielen dreigen te slippen, zorgt traction control ervoor dat de hoeveelheid vermogen dat naar de achterwielen wordt gestuurd, wordt beperkt. En dit vertraagt de auto iets, waardoor je iets minder snel bent, maar het voorkomt wel dat je de auto laat spinnen en eventueel crasht. Als je probeert te leren rijden zonder traction control, kun je 3 dingen doen. Traction control assist op hoog of medium zetten en de laatste stap is traction control uitzetten. Ik adviseer je om traction control meteen uit te zetten. Je leercurve is dan misschien wel iets langer, maar op deze manier leer je wel meteen de juiste manier van rijden. Als je traction control aan laat staan, heb je enkele slechte gewoontes die je gaat aanleren en die zijn later erg lastig om weer af te leren. En daarom adviseer ik je om traction control meteen uit te zetten. Rijden zonder traction control is een leuke uitdaging en enorm belonend als je het eenmaal onder de knie hebt, omdat je zo volledige controle over de auto hebt. Maar nog wel belangrijker is dat je ook veel sneller bent zonder traction control. Op sommige circuits kan het wel 0,3 seconden per ronde schelen. Heb je een baan van 25 rondes, dan win je alleen al 7,5 seconden door traction control uit te zetten. Met traction control uitgeschakeld is het aan jou om door middel van je gasinput de auto onder controle te houden. Zodra je begint om uit de bocht te accelereren, dan wil je zo snel mogelijk op je gas gaan om zoveel mogelijk snelheid mee te nemen. Door te vroeg en te veel gas te geven, wordt er te veel vermogen naar je achterwielen gestuurd en hierdoor kan je gaan glijden en zelfs spinnen. De truc is om geleidelijk aan meer gas te geven in plaats van het gaspedaal in één keer helemaal in te drukken. Geef langzaam meer en meer gas totdat je de grens van grip voelt. Als je dan merkt dat de auto een beetje begint te glijden, dan kan je je druk op het gaspedaal verminderen om zo weer genoeg grip te krijgen. En wat ook belangrijk is om te weten, is dat je je stuur zo recht mogelijk probeert te houden met op het gas gaan. Des te schever je stuur staat, des te meer kans je hebt om te spinnen. Dus wanneer je volledig op het gas wil gaan, probeer dan je stuur altijd zo recht mogelijk te houden. En elke bocht is natuurlijk anders. Zo is er natuurlijk een enorm verschil tussen hoge en lage snelheidsbochten. Door hoge snelheidsbochten kun je vaak met gemak vol gas gaan. Dit komt omdat de auto meer downforce heeft wanneer je op een hoge snelheid zit. Dit betekent dat je auto als het ware de grond in wordt geduwd en je daardoor meer grip hebt. Bij lagere snelheden heb je deze grip echter niet, omdat je de auto een stuk minder in de grond wordt geduwd. Hierdoor heb je minder grip en moet je voorzichtiger zijn met je gaspedaal. En hoe je dat kan doen, daar zal de volgende tip je bij helpen. En voordat we naar de volgende tip gaan, als deze tips jou helpen om te rijden zonder traction control, hit dan de like button en abonneer op mijn kanaal voor meer F1 2021 tips video's. En laten we doorgaan naar tip nummer 3, short shiften. Short shiften kun je alleen gebruiken als je manueel schakelt. Als je automatisch schakelen aan hebt staan, dan gaat short shiften niet lukken. Probeer daarom ook zo snel mogelijk om zelf te schakelen, want short shifting is een enorm nuttige techniek om de auto onder controle te houden. Short shiften is een rijtechniek waarbij je schakelt voordat je het maximale toerental bereikt. Door snel door te schakelen bereikt de motor niet zijn maximale vermogen en wordt de maximale acceleratie van de auto dus niet bereikt. Dit klinkt alsof het niet sneller is, maar dat is het wel. Omdat je zo meer controle over de auto houdt, kan je sneller op je gas gaan en zo meer snelheid meenemen uit langzame bochten. En hoe doe je dat dan precies? Je komt uit een langzame bocht in bijvoorbeeld de tweede versnelling. Je schakelt snel door naar de derde en vierde versnelling om wielspin te voorkomen, zodat je eerder en sneller op je gas kan gaan en hierdoor uiteindelijk sneller gaat. Naast het gasgeven en shortshiften is ook je brandstof en ERS belangrijk. En dit heeft een van de grootste veranderingen doorgemaakt in F1 2021. Waar je in de voorgaande F1 games je benzine op elk moment kon aanpassen naar low, medium of high, is dat in F1 2021 niet meer mogelijk. Je hebt één vaste motorstand en dat is standaard. Alleen als je onder de safety car rijdt of te weinig benzine hebt en dreigt stil te vallen, kun je de benzine aanpassen naar laag. Als dit gebeurt is je topsnelheid een stuk lager, dus probeer dit alleen te doen tijdens een safety car, want anders verlies je veel tijd. ERS is in F1 2021 vrijwel hetzelfde gebleven. Je kan ERS nog steeds aanzetten, naar de overtake mode gaan. En ERS kun je dus gebruiken als je iemand wil gaan inhalen. Alleen kan ik je adviseren om ERS vaker te gebruiken dan alleen als je wil inhalen. Of wat ik vaak zie, dat ERS op het rechte stuk wordt gebruikt. Je kan je namelijk adviseren om ERS te gebruiken uit langzame bochten. En daardoor word je een stuk sneller.
Kom je uit een langzame bocht, zet dan je ERS uit. Hierdoor accelereer je een stuk sneller, waardoor je rondetijden ook echt een stuk sneller gaan worden. Probeer daarom je ERS meer te gebruiken tijdens het uitkomen van een langzame bocht dan op de rechte stukken. Let wel op dat je ERS niet te vroeg aanzet, want dan is de kans groot dat je spint. Probeer je ERS daarom aan te zetten vanaf de derde of vierde versnelling. Ga je in de regen rijden zonder traction control, dan is het belangrijk om met alles wat we nu net hebben besproken nog net wat voorzichtiger te zijn. Waar je in de droog naar short shifter volledig op je gas kan gaan in de vierde versnelling, dan is dat in de regen in de vijfde of zesde versnelling. Hierdoor wacht je ook weer iets langer met je ERS aanzetten, want in de regen moet je net wat geduldiger zijn en iets langer wachten, maar voor de rest kun je alle besproken rijtechnieken ook in de regen gebruiken. Dit zijn mijn tips om sneller te rijden zonder traction control. Heeft deze video jou geholpen? Hit dan de like button en abonneer op mijn kanaal als je dit nog niet hebt gedaan voor meer F1 2021 tips. Bedankt voor het kijken.